Karin Kleibuiker, ik zie het natuurlijk met alle respect, maar het liep het vol. Hoe ouder, hoe beter. Nou, in dit geval, ik denk dat het ook zo is. Maar volgens mij is dat voor heel veel mensen zo, hè? Ja. Elke dag worden ze, elke keer wordt het een beetje beter. Nou, dat geldt voor mij ook. Ja. Ik bedoel, hier is toch dat het relatief eenvoudig is, maar zo'n grote afstand ik op een nummer 2 en 3. Ja, maar ik denk, daar ben ik zelf heel blij mee, dat hij onder de 7 is. En daarmee lijkt het natuurlijk ook, lijkt het verschil groter. Ja, het is wel een gaatje. Ja. Maar is dat van tevoren een tocht, dat het God zo groot wijze zo? Nee, want ik was uiterst zenuwachtig. Oh. Dus nou ja, dat hoorde ik wel een beetje bij mij. Maar ik was natuurlijk bang dat dat allemaal niet zou gebeuren. Maar het ging wel zoals het moest. Waarom ben je zenuwachtig dan? Ja, het is een wedstrijd. Ja, nee, natuurlijk, maar uiterst zenuwachtig. Dus dan, je zoedend is ze, nou ja, dat is al eventjes maar zelfs. Dat die zenuwen nou wel wat minder worden zoeken, maar dat is net zo. Ja, of ze worden net als dat je elke keer beter wordt, worden ze elke keer een beetje erger. Dat zou ook kunnen. Nee, dat is niet waar. Maar het is wel een belangrijke wedstrijd. Het is een titel te verdienen en die wou ik gewoon heel graag hebben. En die WK-tickets, en het is voor mij 15 jaar geleden dat ik daar stond. Dus ik wilde daar heel graag naartoe. Dus daarmee leg ik mezelf wel wat druk op. Is daarmee het seizoen nou eigenlijk al goed? Of zou je nou ik van, nee, nou moet het nog beter en nou zit het nog meer in het vat? Nou, dit is het opstapje naar natuurlijk. Ja. En ik heb nu een aantal 5 kilometer gereden. En ik denk wel dat het een mooie wedstrijd kan worden, dat WK. En daar wil ik in ieder geval alles voor doen. Ja. Wat willen die grootste concurrenten daar? Wat denkst? Nou ja, Sablikova is gewoon de grootste concurrent. Ja. En we gaan met z'n tweeën naartoe. Ik denk, dus dat is ook extra mooi. Ja. Nou, met z'n tweeën zijn we natuurlijk dan ook concurrent. Ja, maar het is wel een topseizoen nou daar. Vooral de hoor ik nog eens een keer. Nou, deze titel. Ja. Ga ik eens wel blij. Jawel, zeker wel. Okay. En dan geniet ervan, dankjewel. Dankjewel.